Hier ga je nog wat koud. Maar het is een boven tafel. We zijn hier op 4 april. Ik ben het zijn maar. Jongens naar boven. Jongens naar boven! Nee, jullie een grote bekken. Jullie met die allemaal een grote bekken. Moet je die grote bekken houden hier? Moet je die grote bekken houden hier? Ik wil die knappen spelen, die maakt het Sit out here, Neem op je radio. Ik draai door de kandelen. Ja, oké, dan gaan we even. Ik heb je stift. She said you love you, and you know that can be bad. Olá, vamos já e vamos lá. Jordan lá, que a gente vai lá. Ja, zie je wel dat Met die mogelijkheden laten samen. Ja, dat waren we niet kijken. Ja, is mijn stem wel. Ja, zo. No, hanno lavorato, Ja, ja, dan weet je
net als je van mij gehoord hebt, hè? Wij horen. Hoe lang nou, Jan? Ja, als je doet maar net zo maar moeilijk sleetje. Wat zei je toch, Heike? Hoi, man. Even hier, vlak. Zijn goed? Ik moet nog zo gecreëerd, maar waarom? We beginnen met de eerste grote toneelstuk en dan ben de jongen. De jongen van bij de toneelstuk. Wel even stilwijzen, jongens. Goed zo. Applaus. En de beetje wil ik naar de show. Basement show. Hij blijft het nummer naar paviljoen. Fjouwer, vier, fjouwer. Ja, dat is wel heel. Vier. Goed zo. Dan krijgen we nog de volgende groep. Half 50 hier in Zandvoort. Nou, praten we dat jou net. Dan krijgen we de punten van de jury. Eerst wat toneelstukje. 6, draaien, fjouwer, draaien. Ja, net. En dan van het hinder. 4, 6. Alweer over is zo. En de hulp eigenlijk niet
Jaffa met een speciale 700 spektakel voor u gemaakt. Hier komt Prisa de 700 met een trainer Greetje Wolfs. En het stikje. Dus we krijgen voor de punten van het stikje. En de punten van het beest, wat is dit? 4, 4, 6, 6, 6, 4. Goed, de winnaar van dan. Dan krijgen we nog een groep. Dat Deze verhalen horen wat heel vaak in zin. Wie was het een beer? Die zat in een kooi. Toen kwam de oppasser. Hij deed de deur open en de beer vluchtte. De oppasser ging er achteraan.
politie was. Maar oh wee, toen vluchtte hij uit de kooi. Hij pakte de oppasser en stopte hem in zijn kop en deed de haak op de kooi. Het was een eng. Fjouwer, 3, 4, 6. En dan wat is er weer? Fjouwer, rijden, fjouwer, fjouwer, fjouwer. Geen opgeverij van de jury. Jongens, alleen even stil hier voor de olifant. Oh, wat maakt dit? Ik zoek de douane houden. En hou ik paard voor? Hé, dat gaat naar binnen. En hoe wil ik de hoek op? Nou, ja, ik heb dus aan naar de hoek komen, maar als je daar ook in het koffer gehouden, let je hem inderdaad op? Oké. Nou, dat zal ik je precies vertellen. Ik ga naar een grunne been en dan plak ik dit op. Olifant met een grunne op. Ja. Dan pak ik mijn vaardigheden, draai ik om, gaat er eerst een olifant opkomen. Die sjok hem ook om. Steert er een heel grote light. Kom een hele grote olifantjes. Draai ik mijn vaardigheden om, met hele witte olifantjes. Breng ik ze maar een stokje op en door je niet aanbandje. Ja. Nou, jongen even door, hè? Hoi. Dat weer het stikje en de olifant die stien hier al opstelt. Achter op het toneel, die ben nu de beenval, die worden heel iets. De punten maakt. Even zien. Fjouwer, fjouwer, 6, 4, fjouwer, 4. Ja, en van de beide olifanten is hij zelfs 12 olifanten maken. De punt. 4, 4, 3, 4, 4, 3. Dan krijgen we voortdurend de totaalscore van heel. Het is nu zaterdag morgen om 9:18. Het is een beetje skiën hoe lang. Maar toch lijkt het wel mooi water worden van de morgen. Dat is een hoopje. Dit wat ik nu op het plaatsje zet, dat is de Campea boerderij. Dat is het washak en de wc's zitten daarin. En wat er tussen terug, dat is de eetzaal. En daarachter in de square, daarboven, daar sliepen de jongens. En daaronder, bij die drieën door, daar sliepen de famkes. Eigenlijk een heel mooi padschild. Die ken ik wel aardig van meidje. Met in de piano klimmen. En schommels. En voetbalje. Volleybal. Een wipplank en een draaimolen. Alles hebben we hier.
Ja, die komt door. Ik heb alleen. Maak je die heel even? Ja, net zo. Maar de hart is Waarom de ja. Al je slipperige gezegd. Goedje, eikeltje, merentje. Ja, Arlen, wat is het? Hier rijdt er binnen. Ja, ik ga niet Vriendje! Daar, Klaas. Hoi Jan. Hoi. Dat is slipperige Jelsen. Al je slipperige gezegd. Laat die filmen, hè? Oké, nee, ik wil even. Die zijn bang om op film te komen. Die vrouw is niet benauwd om op een film. Ja mensen, zo ben we hier nou maar de wandelroute bezig van Sadrimiddies. Daar sta ik hier nou bij het zwembad in Appelskeer. En bij dit zwembad daar binnen verschillende gebouwtjes. Die hebben hele nieuwere puntdakjes. En die puntdakjes, die moeten ze tellen. Maar die komen ze niet jaren, die vragenformulier komen ze daarmee. Dan aan het eind van de route, dus ze moeten tijdens de route, moet je heel goed opnemen
wat er al hier te zien is, want na de tijd krijgen ze die vragenlijst en als ze dan net goed om hen zien hebben, dan kunnen er dingen komen dat ze de vragen net weten. En daarom kunnen ze in de kast maar goed gaan. Verder hebben we hier nou knap waar. Ik maak je gewoon even een foto van de omgeving. Het is hier heel mooi en stil. En de beesten al hier mooi. Het is altijd mooi in de natuur. Daar in de vierde, daar staat nog zo'n auto ding. Daar kan je als je hier aankomen, kan je daar wat fris krijgen. Daar krijg je dan een appel. En dan krijg je verschillende dingen van opdrachten. Die moeten dan maken worden. En dan worden die weer inleveren en dat telt dan ook weer als punten. Wie wacht je dus nou op de eerste groep die te staan jongen? Als ze binnenkomen, maar dat zal nog wel even worden. Nou, hier kan er niet voor dat de natuur mooi is. Maar de mensen die vernielen zijn broden, zoals jij een boer, ik weet dat het al op krast. Daarom kan dat nog net mooi blijven. Maar nee, dat moet even op krast worden. Zoals je toch in de natuur verschillende dingen. Dan zeg je van ja, hij heeft net een prullenman bij hem, dat het spul even in kan. Want niet zo'n blikje, dat is net zo slim. Maar zo zijn er duizenden blikjes die in de natuur deelgooid worden. Zo wordt het al in mijn hand van een grote rommel. En dat mag we echt net hebben. Hier in Sjöwal, daar komt de eerste ploeg. Al onrennen. De loop dat valt wat daar, want ze binnen nog naar die Sabottenburg. Dat je gaan dan wel aardig moe. Waar is die fris drinken jullie bij? Hier rennen de kraan. Ah, meneer? Ja. Ik wil volgen naar de lucht. Kom je onbekend van. Ja. Ga je nou wat klaartjes voor? Zet me goed. Ben je met burg? Ja. Volgens mij niet zo mooi. Ah, dat is nou. Dit is de groep van de apen die testeert om de vragen wat op te lossen. De vragen die maken ze dan kleermaatje en dan kan die weer bij de auto inleveren worden. Die gaan nou een appel en wat drinken. En dan maken ze daar even van een maatje. De orengroep komt er nog net hoor. Lekker. Hm? Daar komen de beren nog. Kom hier, help me de auto hoor. Ja, die hebben geen telefoon nog. Maar die heeft ook nog wel, hè? Ah, dat doen we eerst even aan, ja. Dat is de groep van de beren. Ja. Op een
Ja, maar die hoort het. Kan niet, kan niet. Wat dan? Gaan we die jongen laten horen? En we zijn een tiende waardigheid. Oh, die gaat erin. Wat is er ben ik doen? Maar eventjes pikken. Ja, je kom hierheen, joh. Waar is dat nou? Help voor me. Ja, weet je hoe, dat weet ik zeker. Ik zie een brief van de draaien rollen. Net weer op grap aan het rollen. Wat zei de Carrie? Johanna, voor mij is de natuur niet vervuilen. Ik mag de natuur niet vervuilen. Ja, maar dat is een grapje bedoeld. Hé. Hé, ja, boer. Ah nee, u is net veel. Ah nee, u is net veel meer. Ja, dat is net wel. Nee, ik zit die man met afval. Oh, God. Oh, dat is macht. Ja, hij kan wel zo vet al, hè? Zo vet. En ga je weer drinken? Ja. Ga je weer vieren? Ja. Maar die vind ik steek nooit in de buurt van thuis zit en ik ben dan in de Roosendaal ging van boeien. Ja, hier weer. Oh, Anja hier. Ja. Drinken, ja. Ja. Goeie, je hebt helemaal verjaardag, hè? Ja, goeie. Moeilijke vraag, ja. Je bent dat wat hoor. Ben dit de beren? Ben dit de beren? Nee, de leeuwen. De leeuwen. De leeuwen. Hoi, hoi. Ben je mee al werk? Je gaat hem weg. Dank je. Ja. Wie het moeilijk, Jet? Je moet leiden, hè? Ja. Dus ik denk hem veel. Waar ben je hem zo lang bleun? Dit is waar. Ben dit de beren? Ja. Je bent een vergoede beer. Ja, dan kan je wel zo zien.
Dat is wel even netjes in die toren, hè? Nou klaar jongen, je hebt drinken. Ja? Ja. Voor mij, hè? Cola, waar voor cola? Nou, hier dan. Waarom is het dat niet in het randje? Kijk er aan, klaar in dit. Ben ik in beeld? Niet goed. Dan ben ik in beeld. Naar de originele rock'n'roll. We zullen hem harder aansmeren. Ja, Edouard, ik ben ook wel oliofantjes. De fantjes. Ja. Kom op. Hier gaan de vandjes. Mag die Pieter wel eens volgen? Je moet Hielke al even helpen, want die komt er zo net uit, ja? Jongens, je met mij naar Hielke helpen. Hielke. En dat je niet meerdere. Doe door even dit jaar. De hassen die knappen erover. En dat staat op een baan.
Eerst een knippen dan wat maar één. Eerst had me net zo goed de beste nacht van ik het sloeg. Best lef. Maar daar komt beweging niet. Gewoon best slecht. Kom er naar waaien meteen. Dus kijk. Die weer lekker betekent. Daar worden nou meer mensen die worden ietsje meer. Dus kijken we nou oer. Oh, je maakt zo veel. Ja. Je kon de hechte scène wel af. Rick, ik wil even een blik op het feest gehad. Ja, ik ben er wel. Even, Maar ook met samen. Rinneke, dan moet je gezegd even een licht beetje beter verleggen. Ja, ik deed het dus. Toen nou ja. Rick, het maar dat wel mooi is, misschien maar wat hebben we. Dan gaan we een etage leger. Oh ja, ik wil Die Zo, lag, die maar zo heel dan laat ik het niet. Ik ga je weinig. die lag in beter als een beetje leger lag. Nou, nee. Dat is wel een keer. Dan gaan we hoe naar Minken. We hebben lul binnen, maar hebben net. Ach ja, maar daar komt heel nooit ingezegd ervoor. Dit is hier aardig zo. Sleepzakken ga ik neer hoor. Nou, daar weet je nou voor. De sleepzak nog maar in. Mevrouw Hulder. Ik in de buurt. Ach, je komt een beetje tevoorschijn. Ja, shit, dat is beter, hè. Zo, die doet die echt. Met een Nou, zegje. Maar nou lijst toe de gezel net, niet? Nee, ik ben je. Heike. Heike, En die is niet aanspreekbaar toch? die is, wacht. Oh ja. Dat jij in kleur, ja. Dat vind je moeilijk, hè? Carrie. Carrie. Die smoort al aan, dus moet net Carrie. Die sleepzak zit bij de voeten in de brand. Zo is het nog een goed, maar hè? Ik ga niet wel even wat wetter, wacht maar. Carrie. Toen nou, ja. Toen nou. Ik meen dat binnen die oude trein slept niet, hoor. Ja, alle trein. De Ian in de keuken, die kon hem slepen. Dat is gewoon eens aan. Dat is het Sinoa. Maar die rijden had ik niet hoor, maar even, ja, kijk, even goed in beeld. Wat slept vandaag? Hilke die belachen. Alleen een heel maakt van vreemde loon. Ja, het is maar dat het al is. Want, Maak ik er een brood? ja, ongerust zo graag een loon toe maken. Oh. Dat betekent een goed stuur. Ja, dat dacht ik al, wel waar. Ja, ik denk dat het zag. Ja, bent u in beeld? Hé, vraag van chauffeur. Hé, waar is het? Hoe weet voor de morgen op een dik? Druk ik. Het is al daar ook Brussel, zat er nog eigenlijk in. Ja, dan moet je pyjama eens, ja, joh. Die op elkaar, nee. Als naar een nacht mee, joh? Marije, Ja. Ja. doe dat beeld nog een beetje Ik ga naar Joep. Dat bovenste beeld, dat mag wat scherper. Ja. Gewoon even een beetje hier bloed. Even de... Ja, een beetje hier bloed. Hoor. Die heb ik sleep. Ja, maar dat... Blijf Laat maar even wat blij. De nos. Even een interview goed slept, hè? Ik kan er hier een paar kameren door hier. Ja? Heet zo dat. Je Ja, bent gaan er we. al lang net bij. Hè? Dat beeld een beetje scherper hier. Dat is niet maken vandaag. Ja? Laat zo'n jongen zo'n beetje eten. Nee. Ik kon het voorlopig nog net af. Hoe heet dat regel in de gaten? Ja, dat is een leden gehad. Zo'n jongen waar er geen oors voor. Ja. Ja, maar... Zullen ik hem misschien laaien? Ja. Dan gaat ik er lang niet bij haar net voort, hè? Nee. Nee, dat wil nog hoor. Dat is gewoon een keer wij al die maas. Maarten en er ik nog lang net bij. Maar dat zeg ik dat ik even veilig speel. Haast hem op de eerste of op de tweede net, Maarten? Eerste net. Eerste net. Kijk, zoals je. Kijk, zoals je. Wie gaat de tweede net? Wat een net. Oeh, wat lijkt dit ervoor? Ja. Heel kunnen we zien, hè?
Gerrit had het hier en één aan elkaar bakken. Ja, Plaatsje. maar zo dat kop voor de grote lucht hebben. Die zei je hé en dan heb ik morgen. Ja. Dat zei ik jongens. Jongens. En dan maar, nummer 0. Ja. Ik draai je even om, Hoe slaapt jou? Best, prima. Mooi, Ik mooi. ga zijn straten. Ja, dat moet best wel. Ik had je warm. Ja, Sven brengt meer uit. Ja, niet zo koud. Ja. Als we het wordt door. Ja? Ja? Door, ver. Ja? Dus hij leidt de mengen door. Hoe ligt het met de preek? Komt daar erin? Kom voor gehoord. Had Maarten al even in hand. Maarten had in hand. Oh, ik kijk al wat had er in de hand. Ja, de preek. De preek. Maar buiten draait mij. Ik een handmolen tegen, joh. Oh, dat is beter. Nou, nog even een traden net? Draai me even om, ja? Ja, die me even Dan nog. zenden die is veel idee. Oh, dat je bij met dat ding. Ja, kijk. Tjus, nog hou je even door. Dit is al heel hoors. Dit is al heel hoors. Ik voel wat ik... Hey. Rintje komt de kleren. Ja, kijk. Ik Wat moet, dat nou? ik moet wat ik doe het winkel weer. Dat je beter door gaan. Ja, we met z'n allen even naar buiten. Ja, nou, dat hoef ik net. Ja, die tussen nog net poetsen. Hey. Ik hoef dat net. Nog klaar. Nog klaar. Ja. Het is snijden mannen, de gezichten die zijn goed mee. Het is kwartierendag. Krijg het is betalen. Even de gezichten boven de tekens. Wat zit er in de hoeken? Ik? Oh ja. Ali. Ik meer als toe weer, maar ik ben ik. Dus ben je niet meer. Ik ga naar hier draaien, maar ik ga je niet even wat het is. Nee. Zeg maar wat langer. Ik zou net een gezicht doen, Hilke. Hé, dat witte kasten, wat is dat dan? Ja, dat ben ik. Oh. Wie ziet dat nog? Met Karin er ik nog weer tussen nog. Ja. Sleep je hier in Trejo? Hoe was dat slepen? Ja, die allemaal te slecht. Ja. Die zongen nog heb je weer van de buiten. De wind is niet van. Nee, ik moet net slepen. Maar de zon krijgt ze lang te slepen. Je kan al alleen een beetje slepen, Sjokmo. Al meer dan hier. Veronica. Dat bootje daar, hè. Frans. Hé, had u die torsken al poetst? Nee, waar staan? Nou, dan komt het op een film. Oh god. De mensen die liggen in dat blackout. Zo doe je gewoon de halen, dat net zo. Hé, Loesing. Oh, dat doen we toch film staan, jongen. Ja, die er in de hoeken zit ik even tegen de big Nee, dat. Osma. Nee? Ja, dan ben ik goed in beeld. Oh, nou, maar ik... Goed slip vandaag? Nee. Nee. Maar moest ik daar? Oh, nee. Ja, we konden er vannacht naar jullie komen. Die staan in de wagen. Dit zo lijkt nog ergens door de prakkers heen. Had toen het Tom in de moeder daar op de eind? Ja. Zeg zo. Die warrenkoude, dat is Robbie. Ja, vreemd. Oh, hij is ja. Schat idee. Ze hebben het kaart van mij. Dan gaan we er nog meer Dat kwijt. hebben ze wel morgen. Ja, dat Ja. Maar niet vliegen.
Die pakt de boel als je wel. Die wil graag niet hoe. Je moet zakken aan hem hebben. Nee, toch dat we weer. Doe raap vannacht ik moet, hè? Oh je man. Ah, ja. Nou, dat meen ik. En dat die jij nog in Frans. Oh. Die zitten er naast elkaar. Van de bij had de sprint gewoon naar de hoor. Ja. Graag voor kaas geven. Hoeveel gaan we niet hoe je wordt dat? Oh. Nou zakje we heel goed. Nou zakje we, dan schijnen we er onder terug. En dus hoeveel we daar nog gaan? Daar zit ik niet in. Hier heb ik al lang net bij. Nee, dat komt ik net. Die haal ik net aan. Oh ja, nee, dat kan niet zeker. Hoe moet je dat? Ja, laat vol. De tarzan in de hoeken daaronder. Beetje dit omviel de nacht. Nee, want dan zie je waar je vannacht zo praten. Even zien dat ik hem haal. Ja, hij komt daar ook bij. Bij die Frans. En die maakt een woord. Hij hield er nog voor woord. Ik dus zei het zijn. Dat was wel mooi. Nou, nou die hem hier lijkt nog wat. Maar wat had zijn vrouw de eerste keer? Op een baan wordt hij net rood, hè? Had het enigszins mogelijk gezet. Ja, ook niet, maar die draaide me even ervoor. Ja, dat wist ik wel. Ik wist wel dat het net omsteken zo, maar... Ik stel je voor. Ah, daar komt er, hè? Die had hem nou goed op treden net. Nou, een kwartier, dan ben je erbij, hè? Hoe zit dat? Nou, die niet een eigen nou slipperen. De nas. Ook bij televisie. Goedemorgen. Je moet je hand verdedigen, maar want dat was volle slipperen van je. Als de hand verdedigen, oh shit, daar komt niet een beetje eigen, komt het tevoorschijn. Nou, boven. Dit is hier nog goed blackout. Dus stik die vreemd. Hé, wat is er met die bonte sleep zijn? Oh, ja. Oh, daar de sleepzak wezen. Ja. Ja, daar komt het om, ja. Oh, god. De eerst van de vorige seintje gaan maken, denk ik. Nou, hier is een hierkant in. En Toskus goed. Wat is dat, hè? Ah, Atje, goedemorgen. Oeh, wat lijkt die er mooi binnen. Wat is dat? Dit is ontbijttelevisie. Dit is Hielke en ik. Dit is hier. Het goed slipt. Ja, dit is weer. Ja. Dan moest ik wel, want ze weer voor de deur. Waar? Oh, heel te dik. Met die duw, hè? Hier dan die 4 minuten die jongens weg, nou was die in de hoes. Anneke, Ja. kom maar even hier. Nou, die jongens daar en zijn. Had het goed slipt? Ja. Ja? Had ik droomd? Nee. Want ik had ja, daar stond die MK erop had. Stil, Anneke. Is nou al tijd dan, hè? Ik mag niet gewoon. Waar, ja, dat is Zitten we het. in de visie al van jou? Oh, shit, Ja, zeg. Ik zit er nou. moest een scherp voor jullie. Hé, Grine. Nee, Anneke Kortra. Anneke Kortra. Waarom had ze me net weg? Zo zou ik eens leren. Ik ga die niet meer wegmaken, hè? Wie bent er betiet, Hielke? Zo net? Wie bent er betiet? Zit er nou in, ja. Er is al beeld, maar Ja, er is maar net ook niet meer. het is goed water. Even
Ja, meestal, ik deze snijden morgen is het wel een beetje ouder als oors. Die ga ik kerkentjenst in zo'n slotweekend. En dan beginnen we dus mei een song van dit vesten, wat ik je dus op het papier op een foto zet. En dan gaan we dus over daar een gebed, wat dus met een hospice docht is jeugdouderling. En dan krijgen we de preek. De preek die zit dus heel mooi in Guandermadias. En die wordt dus heel mooi dus snelheden. En dat zullen we dus nou ik proberen dat we dat zo vol mogelijk ik in beeld krijgen. Wat ik hier nou nog iedere keer van me had, dat binnen de versjes die we dus voor het iets zong gaan. En na de preek is er dus ik weer collecte. En die collecte dat is dus voor de Bijbels, van andere mensen. Dus we vinden dat zo gewoon, wie schurren alle dagen in de Bijbel wel, maar dan ben ik een aantal mensen die schurren dat net en die willen dat toch, ik raad mijn maatje. Daar hebben we dus de collecte voor. En dan na de preek hebben we dus het versje wat ik hier nou dus nog veel meer. We zullen dus nou proberen de dia's erop te krijgen. Dit zijn nou de dia's die we dus even snel laten doen van de preek. Dit is een preek die is helemaal over de kruisiging van de Heer Jezus. En daar weet Maarten Haspers misschien even gedeeltelijk wat meer over vluchtige dingen te vertellen. We kennen net de hele preek op het beeld krijgen, want we hadden dit nou professorisch even in een vertrekje dat we dit even, want dat we dat bij de kerketje zelf dienen, dan hebben we dat vaak zo mooi net op het beeld krijgen. Maar ja, het praten en de preek op zichzelf komt nou zo bord net als in rug, maar wat de hoe het gaat, dat kunnen we wel heel mooi zetten. Dit is dus de eerste dia van de begin van de preek. Hier is Jezus met de discipelen en het laatste avondmaal. Hij brengt hier symbolen, dat letter het lichaam van Jezus Christus als symbool niet wordt. Hier zit Jezus in het hof van Gethsemane. De discipelen zitten hier op de achtergrond en Jezus bidt tot zijn heid. Het blik let eruit, hij weer omkomt, dat de discipelen in het lied vallen binnen. Krijgt zoals wij zo vaak in het lied vallen. Hier komt de soldaat nu, maar op de voorgrond Judas. Hier schuim dat Judas Jezus verriet met een kus. Ze kennen ze eerst uitpraten met de soldaten dat Judas zo Jezus een kus, ja dan wisten wat Jezus weer. Hier zit Jezus voor Caiaphas. En die beschuldigen verschillende mensen beschuldigen hier van bepaalde dingen. Het zijn alle leugens hoe Jezus vertellen. Hier bespotten ze Jezus. Dat kan de mensen dan al ragen. Dat is het Petrus. Petrus bij de man met vuur. Daar wilde het wijzen dat er een van de mannen die doet aan de bij Jezus jet. En dat willen er ik net altijd vooruit komen. Als we in een zaal binnen met mensen of zo wat dan is het wel moeilijk voor u geloof te komen. Het is net zo jet, maar je weet het soms wel goed dat je kan.
er is een van een man die zei, ik vind geen kweer in deze man. Wat mag ik met deze man doen? Je hebt Judas. Judas die letter 1 shot wat er verkeerd geweest had. Hij gaat waarom naar de hoge priester en zei, wat mag ik met dit geld? Dit smarte geld. Ik ken er niks mee. Is Jezus niet meer waard dan 30 zilverlingen? Judas die smiet het geld in de tempel. En volgens de Bijbel dan verhindert hem je naaientijd. Hier zit neer Jezus voor Pilatus. Pilatus kan niks mijn woorden, die stuurt naar een andere koning. Want het in Galilea, die zei, dem had er geen, dem had er berucht worden. Maar hier zei Jezus niks. Deze man die zei dit, vertoon je kunsten die die alle kennen. Maar Jezus die zei hier totaal niks. Je wordt er geestelijk. Daar kijkt de kroon op. De doorne kroon. Maar je let het al jaar gewoon gebeuren. Wie zo'n al raar om je zinnen slaan. Maar Jezus die let het gewoon gebeuren. Dit komt er voor Pilatus waarom, want die oren staan gewoon, ik kon niks mee worden, want dan er niks zeggen worden. Je komt Pilatus waarom, maar Pilatus weet in het wat er met Jezus, maar volgens Pilatus had deze man niks die zijn hart zei Pilatus, ik wil deze man weer losletten. Maar het volk schreeuwt, kruisig hem, kruisig hem. Pilatus denkt dat er toek is. Het is Pasen en Pasen wordt elke jaar een van de gevangenen losletten. Hij denkt, Barabbas is een hele erge man wanneer hij het moorden pleegt. Dus Barabbas zou je wel kiezen. Maar ze kiezen toch Jezus. Ze zeggen Jezus, kruisig hem, kruisig hem. Je moet Jezus zijn eigen kruis dragen, door de stretten. Dat wie de gewoonte daar. Je jouw de soldaten het kruis onzeker Simon die erin rent. Want Jezus kent het niet. Als je zorgen voor dat Jezus niet meer kent, ze denken, hij moet voor de tijd niet daar vallen, want hij moet naar Golgotha. Je hebt Simon. Maar je komt, de vrouw die komt hier bij Jezus. De laatste. Daar spreek ik nou op bijna Golgotha. Daar wordt er dus op kruis spiekeren. Het is wel een pijnlijke, maar Jezus zwaait. Die neemt alles. Ze doen maar wat ze mij willen. Je hebt het Jezus op het kruis. En daar wordt er nog bespatten door de mensen, door de hoge priesters, die om hem heen staan. En dan zeggen ze, Jezus, je hebt zoveel wonderen dingen. Waarom kan je roep je God aan, je heid, dat je van de kruis zou komen kan. Maar we weten allemaal dat Jezus dit voor u dient heeft, dit moest gebeuren. Daarom houdt het dit even vol. Je hebt Jezus mij twee mannen onze rechter en onze linkerkant hier die ernstige misdaden pleegt hebben. Je wordt het schriftwoord vervuld dat
in de Bijbel staat. Je wordt Jezus van het kruis halen. En zeker de inwoner van Israël, die vraagt Pilatus om het lichaam van Christus. Dat in zijn graf groeien worden mag. En dit is het laatste, het beeld dat Jezus onder het kruis zit. En dat wij als mensen naar alle naar tas jagen en om hen zitten, want dat is de enige mogelijkheid om bij God te komen. Dit is het einde van deze dierserie. Nou, laten we deze dier nou even staan en zo wie dus vluchtig even een oorzicht van deze kerkendienst, wat heel mooi weer. Wat opzet man is toch Martin Haspers, mij Volkert Kiewiet, mij meester Bakker en vrouw Bakker. Wat dus heel mooi op een baan stieren, wat we hier dus daar dus net bij gaan kunnen, want toen we dat heel wel draaien laten, dan zou dat wat te lang worden en ach, we gaan zo'n weekend hier en daar even een greep uit. Maar doordat dit wel een hele mooie kerkendienst weer, willen we dit toch even wel, wat een belangrijk iets is, toch even opnemen. Wat we heel mooi vonden. En zo gaan we dus nou, het laatste versje gaan we dus, zijn we op het papier checken waar we dus nou stond. En er waren dan gebeddiensten en zo weer de kerkendienst dus van de morgen aan. En zo gaan we dus nou naar de koffie. We krijgen wordt het verkast. Maar een harde bal. Je had een moeder als een lief. Ja. Ik zei, du hast nog geen patat gegeven, du hast een moeder als een lief. Hielke had het al aan zijn rug. Hielke die had ze heerlijk weg. Dat deed u niet. Maar Hielke je naast Errol. Ik voel nog honger had. Ik doe hier maar op, ik ga het door met de voer ook niet maar. Die horen die wel even in de gaten. Ja, ben. De jalen die jouwtjes zitten, de zag voor 60 zitten daar bij de paard. Net die spul had ze, heel mooi in een spul. Ja. Dat is nog eens. Martin neemt ook wat patat van mij mee. Maar te zien hoeveel wat volk het aan het blad had. Dat is ongrisselijk, dat is ongrisselijk. Dat is een beetje van mijn wagen, hè? Dat is ongrisselijk van volk. Nou, ik geloof, de meesten die halen wat, dat zullen we ook wat nemen.
Over en sluiten. Wat zei je? Ja, dan houden we eigenlijk dan maar hier bieden. Dat is goed, dat is zeg even staat op Leer! Je moest er weer zo, dat is kant op. Pitsen! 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 Estafette fietsstrook. Let's stop her. Kom op, Leo. Kijk wat je bent van, dat is heel veel. Neem maar even 10.
Als je maar een keer pure doen, Je zegt wat met die mensen zeggen. Die mensen die lopen zonder raden gezicht naar de zitten.
Die ga ik pressen trouwens. Ja, dus die moet je ik ben best voor de spellen. Je bent nooit meer. I don't stop the thing that she did. Ja, nou is het weer. Nee, Maar hier laten we nou op filmen dat in de troggel hier ruikt, dat in de zaal we dus eten en spulletjes doen en daar zit de keuken in. Het gebouw waar we hier rechts op ons zitten, dat binnen de waskerijen en de wc's zitten erin. Dan zitten we hier met een trap die naar boven gaat. Daar hadden de jongens al geslept. En dan zit er dus hier tussen het bietengebouw en die trap, dat gebouw, daar zit onder en door en daar zit de fantezaal. Onder hier op deze kant centraal en op de andere kant centraal. Nou, die konden er al hier mooi in. De slierberijen van de leiding, die zie je in het grote gebouw. En dan zien we dus nachts, zien we de wacht. 2 wachten per nacht. Nou, die gaat zelf net op uit werken. Eerder wonen het zijn gewoon, alles weer door lol naar land. Door de jeugd had ik al hier goed. Mij hier, en meer de wonen bij me. Dat kunnen we wel eens letten. Jet, die brengt de stroom nog even te plaats. Alles wat aan de mijn kwam er een beetje opdrachten en dan alle mijn kwam er gewoon uitsteken. Ik heb een hele grote douane. Want als dat net gaat, dan wil ik niet. Daar komt Corrie eruit trouwens sprinten. Ze sprint of vroeg het vuurvlucht van de band na. Ja maar Corrie. Het vuurvlucht van de band na. Ja, ze had de moel op wagen wie stiepen. Het gaat er een lei. De banden rekje droegen. Doe maar. Het is verschrikkelijk. Hoe heen. Het zo zal je goed gaan. Het is ook Grieksland. Doe maar die fietsen naar de alleen, Corrie. Die fiets die mag door mij nemen, hè. Vooruit. Wat doe je? Dit scorebord, daar stonden de prijzen al hierop, waar de eerste prijzen gewonnen had. De heetste punten, dat zijn dus de eerste prijzen. Dat is de totale score van het hele weekend, van alle spulletjes die te dienen waren. Beetje net erin, heb je de drank, ja? De vrouw naar horen door. Wat er zo'n weekend gewoon gebeurt. Jij nog een mes? We proberen de hele groep in zijn geheel op een foto te krijgen. Weet dat wel een hele grote toegang. Maar van letter is het hartstikke mooi geveld. Maar het valt net al die taak om de hele groep erop te krijgen. Daarom zit het al even beziekje. Maar dat zeggen, ik kan hem net in zijn geheel erop krijgen. Dat valt me niet eens taak. Daarom haal ik hem nog wat dichterbij. En dan denk ik, ga gewoon even bij langs. Ja. Het is duizelig zanger in de groep als je bent. Je bent ongeveer een sjouwer en zand die hier.
Wat een grote groep, het is ook goed. Waar zijn we wel, Joutje? Ga ik lang uitlezen? Ja, tuurlijk. Ik vind de vrouw wel worden, hè? Nee. Ja. Ik vind de vrouw wel, hoor. Mijn sokken zijn zo ongelijk, je weet niet wat je ziet. Het zakdoek met een gat erin, dat noemt ze snel een bloed. Maar Janneke is een lieve meid, ze is gewoon een zoet. Want er zijn meisjes die doen niet net even zin, er zijn meisjes die winnen het pijn. Maar Janneke doet er wel veel plezier, wat zal ik daar gelukkig mee zijn? Wat zal ik daar gelukkig mee zijn? Hey, voor de school, even verder. Directeur. Ja. Dat is lekker.